Goedemiddag. Dit is de eerste keer dat ik hier kom voordragen. Ik heet Annemarieke en ik vroeg me af of er iemand is hier die weet wat de 24 maart 2022 is gebeurd. Nee. Paul, weet jij het? Nee, ik weet het zeker niet. Echt niet? Niemand? Jij? Op 24 maart is Weesp bij Amsterdam gaan horen. En ik kom uit Weesp. En zo zou je kunnen zeggen dat Amsterdam Weesp heeft omarmd. Of andersom. Het is maar hoe je het bekijkt. En vandaar een gedicht voor de stad. Voor de stad Amsterdam. Van mij. Laat mij de kleedster zijn. De kamenier. Vandaag. Van mijn stad. Het Leidseplein drapeer ik met nachtblauw satijn. En de grachten lavei ik met goudbrokaat. Rijg ze alle aaneen met naald en zilverdraad. Want kleden wil ik mijn stad met kleur. Laat mij de klokkenluider zijn vandaag. De bijaardier van mijn stad. In het ochtendgloren beklim ik iedere toren. Het gelui schalt over de daken. Laat mijn stad ontwaken. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Wekken wil ik mijn stad met klank. De stad schudt op haar vesten, overdonderd door klankkleuren en vanuit een hoge toren is zacht te horen mijn vaste tegenstem. Nu een gedicht dat ik schreef bij een wandeling langs de IJssel. En het heet De Oversteek. Ik wil alleen zijn. Aan de IJssel. Onderhevig aan getij. Rusten in zijn bedding enkel ik. Alleen hij. Ik wil het jaagpad blijven volgen. Luisteren naar mijn tred. Gewoon alleen een stukje lopen, stil verzonken in gebed. Want mijn ziel die wil gaan varen, niet mijn lijf of mijn verstand. Vandaar dat ik blijf dralen langs het water, langs de kant. Laat mij vandaag maar dwalen, telkens heen, telkens weer. Ik hap naar lucht, ik vind mijn adem. Want mijn lief, hij is niet meer. Al onze schepen zijn verbrand. Er is geen weg meer terug. We zijn zeelieden zonder land. We zijn wateren zonder brug. We zijn gelijk rivieren die meanderen. Onderhevig aan getij. Die beterend ritme van veranderen. Wisselvallig ik. Onveranderd wij. En ik zoek de onderstroom die onze rivieren verbindt. Ik ken geen angst of schroom, want hij blijft de vader van mijn kind.
Verzekerd van veranderend getij, golft de vloed van standvastig wij. En nu de laatste heet bloedverwanten. De eerste regel heb ik gestolen. Met veel plezier. Want ik vind als dingen mooi zijn, dan mag je ze stelen. Dat is niet oneerlijk. Ik droomde dat ik langzaam leefde. Dus haalde ik de haast uit de tijd, de uren uit de dag, de minuten uit het uur. Enkel de seconde die tikte nog. 11:55. Het uur van de waarheid. En ik ben niet bang. Want laat de klok maar slaan. Want ooit waren wij verbonden. Als rivieren ontsproten uit dezelfde bron, bloedverwanten. En welkom in Amsterdam van een weesper, Annemarieke Bergman.